Bakit ka naman? P-R-O-T-I. Yes! Okay. See, don't be on the road too tough, but I still cut you with the local tugs. Coulda ran off the plug, but I kept it real and I showed him love. Lil' bro got the poker touch, where we grow up is so corrupt. Fancy me on the block, go nuts, I'm not in my bag, I'm loading. Back then it was hand to hand, nowadays I don't have no in. Guys, so today I'm going to see who is the smartest in my house. Our contestants of today is... Chiro, man. Yeah, only. Kijk maar die mensen toe. Kung ang merikak mo ni Wandi. Ah, doe het dan nog met die kasteren. Hoe is het? Sige, Afi. Okay, we're gonna have 2 rounds general knowledge and 1 of spelling. Maar bij general knowledge, die eerste ene ga ik net een vraag vragen, dan moet je dat even kennen voor die antwoord krijgen. En dan die tweede ene ga ik zo af en neer rijden, maar het gaat vannacht zijn. Elke zijn eigen woord. Ja, zijn eigen vraag. Oké. Verstaan ze? Verstaan? Saya sekarang ik sa uno, hoor. Bin van ik elkaar in de... Doe ik kat die eigenlijk goed eten met Is je oprecht? Okay, the first question. Which planet is the closest to the sun? Kom eens vanaf, die een wat hem vanaf recht krijgt, al raai je ja. Dat is toch die man. Ik weet god, Je kan hem meeschrijven of schrijven als je ook kiezen. Zolang je het net vanaf, hè? Ik ga hem schrijven. Nee, Ik wil even verkeerd te Zeg, schrijven. ik nog niet slaap. Nee, maar in libre school. Ja, geen Indian. Die man is, oh, sorry. Ik ga nog oplossen van ik weet het. Als ik recht, ik Wat is het? Sushman. Maar, Zie Pluto. Hier, broeder, dat is een veerste. Are you dumb? I think she's I dumb. think she's dumb. I think she's dumb. think Are you're you, like medically speaking, are you like, Like, I'm not trying to be mean. Like, are you dumb? are you, I think she's dumb. I think she's dumb. I think she's dumb. I think, is she, do you think Oh, she's dumb? Jupiter. nee. Ja, wat jullie? Yes, man! Yes, man! Pero yan na. Yo, di nala Bambi. No, man. Simlo ki Raini. Ay, binigyan si Pareha. Mas Rania. Ja, ay, Niyan, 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 spelen. Was? Kaya ba yun? Okay, which bird is a universal symbol of peace? De dove. Ito weer eh. Ay, Niyan, niyan, spelen, niyan. Lekker, dat weet ik niet. Poko din yan. How many hearts does an octopus have? Amin na. How many what? How many hearts does an octopus have? 1, 2, Mas baik loh. 1, Iya. 3. Ah, Leoners. Ay, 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 Basta rival eh. Ayun ka rival eh. Gusto yung malas. Tuwe, yan. Di nala Bambi. Okay, what is the largest country? Niyan, niyan. Australia, Africa, Africa. Ik Largest continent. Largest country. Country, wah. Grootste land. United States. China. China, China. Eh, dat is ook een country. Hier voor je die namen. Oké, dat is opties. Dat is de eerste. Oké, en je maak is er. Oké, dan af je Word hulle twee my country en USA word baie gekompeer met mekaar. Russia. Ah, sê. Yes, man! Hey, this is
What is the smallest continent in the Kingdom of Bakri? Bimatum na Asia. siya. Vietnam. Bimatum na. Vietnam. Masuk ke kaya. Bakit yung Hindi ka rin Mas Vietnam. Europe, Iya sih. Bimatum na siya. Australia. Asa. Australia. Okay. That's Australia. Maksudnya Iran yang Ikaw ito, bulol ka rin ba? Ikaw ito, focus. I can count three things. Nalit boy. Yes. No, Next. dahil magkakristahan yung mga letter B, sa ito pinimula Vietnam. Vietnam. Nagis. May mas. Alpha. Okay, Alpha. Mas kailan ay. Hindi na Alpha na. Nal. Ano yung Mandela sa nag? Hindi kayo mag-ipan echo ba? What is the only mammal that can fly? Okay, what is the fastest plane in? Thailand. Malas ako man-save the king. There's Alman. Alam ko, Alman pa yan. Alam ko, Alman pa ni-save the speech. Alas abstamalala. Bakit ba yan? Maski na init mo na hindi ko kumigay ka. Hindi tayo na pinumit. Okay, next question. What place is called the Big Apple? The Big Apple. Magkakba ka nila. Minakay. Hindi makitain. Minakay. New York. Asi. New York, baka magsibigay ilan na kainin. New York. York. NY. Ayun, Afrikaans. What continent does sushi originate from? Lahat mereka baik kira sa nung Chinese. Ni isip. Sa country. Continent. Yeah. Okay. Next. Ang jay Gila kami bikin. Lain. Okay. Zikir na. Bahasa. Pero may Milan. Saya ambil Kami suwa ang mga mati. Kami suwa dari sama Kami may bahasa na bahasa may mga dibakin. How many languages spoken in Israel? 13 20-something. official languages. South Africa. Yeah. Who's what? 22. 12 May mga close. elf advance 30 my another senior qualifying me. Tata. Who was Israel's biggest Africa's easiest one president? Yeah, sir. Mandela. Asi. I was easier. Terus Mandela dan suat. Bakit kalau zaman na? Dari habis. Ya. In what province you find Table Mountain? Cape Town. Western Cape.
Asing mo dia balay sa skin sa safat. Kuno dia dapat apartheid ini. 1994. Lah, saya kena. Kuliah jahe. Guys, kita sendiri kayak konser. Oh man. What is the capital of SA? Victoria. Iya. Asli. Victoria kay tawo ng kontan. Bishop. What is the capital of SA? Asli. Ya, Asli. Yang sama benda lagi. Only God can do. Only God can do. Only God can do. Only God can do. Do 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 it. Do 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 it. Do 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 it. How many provinces is in this? 9. Bimas, Kimmel. Bimas. Hindi pa. Okay, next. This Ali Friday. Jara, ben ik. Kijk je, 5-3 als een 3 punten. Hoeveel heb je bij 5-3 als een 3 punten. Ik ga zeggen, Maar in 9 als een 9 punten. Oké, je gaat zo afgaan. Daar moet ik zeggen, easy gaan. Dat is jouw keuze. Dat is gewoon van de easy. En bij hem difficult is. Oké, basic. Easy gaan. Karat. G-A-R-A-G-E. Rechts. Als rechts. G-I-R-A-G-E. G-A-R-A-G-E. Ja, ik was de champion. Oké, maar easy gaan. Nee. Wat hem is makkelijk. Yeah. Protein. P-R-O-T-I-N. Yes! C-R-O-T-E-I-N. P-R-O-T-E-I-N. Is het zo gezegd? Daddy, chill. Rale yan. Ja, nou ook. Easy gaan. Easy. In de mij. Yo. Zeven. Hoe je reclametje. I-N-E-M-I. No. Ja, maar man. Oké. Zeg je niet? In de mij. I-N-I-M. Ik ken alleen als woorden. Ik weet voor woorden. Oké, basic easy gaan. Oké. Nou, inconvenience. Je kan die schrijven dan zeg je dat het ook is. Sinds is mijn woord. Dat is ook niet Zwaar. Zwaar. Kijk, wie zeg je mijn woord? Nonchalant. Ja, dat is waar wordt voor mij geen. Dat is één woord, maar je kunt dat is twee woorden. Maak maar als hij recht. Als stel dat verkeerd over recht. Als recht. Als verkeerd, maar als je dat is pas. Nou, zou je maar zo netjes zijn. Als Makisaki. Oké, ga niet pensioen. Wat is mijn inconvenience? Spel hem. I-N-C-O-N-V-E-N-I-E-N-C-E. Jat, Kirausi. Spelling niet zo. Ik was het zo. Lucky Hano. Easy. Saya makkelijk yan. Pencil. De rest makkelijk. Pencil. P-E-N-C-I-L. Oh, kervaram daw. Emphasize. Kaya may words lang is. Easy at. Yo, los maar iemand die easy. Het is emphasis. Emphasize. As a Z. Mijn maai helpt nog. Mijn maai kan verloren als mijn maai helpt.
Zeg mijn woord. Oké, ik ga hem try. So, Oké. E-M-P-A-S-I-Z-E. Verkeerd. Dat is close die AIDS vergeet. Die Dat AIDS. zei P. Ja, die puk om Heb haar. je iets gezegd? Nee, het is zo gezegd. Maar kijk eens hoe gescreenshot. Kijk eens dat punt. En dat is... De spelling die competitie naar Jenny wordt, niet als die spelling verkeerd is, recht of verkeerd. Als je... Oké, maar dan was het 2 punten vraag. Zo is er 1 punt. Maar ik heb hem recht geschreven, maar ik heb net 1 letter Nou, maar ingezet. dat is gezegd. En de rest speel, dan krijg je 2 punten. Ik Je heb hebt hem geen 1 punt. Hij heeft hem recht gespeeld. Ik heb hem recht Oké, gespeeld. ja, niet 1 punt, maar Yes! Oh, jongen. Ik weet niet spamming B. Spamming B. We zoeken nog van mij een moeilijke woord. dat nou in mijn maas turn ook. Ja. Man, maar ze easy wat. Embezzlement. Best wel een beetje ernst hier. Is er Line was aan. Die maas spelen is verkeerd gespeeld, maar als het verkeerd geschreven spelen. E, M, B, E, Z, Nee, ja, is klaar, guy. Z, Z, L, E, M, N, T, Zie je? E, In Engels spelen we in Engels. I, M, B, I. Hey. Maar dat is er, ja. Ik zeg het verkeerd niet. I, Z, Z, L, I, M, I, N, T. Correct. Zo zijn het wel verkeerd Geen geschreven. 1 punt, maar ik heb het om je verkeerd. Zijn Ik het- heb ja, die A gemaakt, met E A gemaakt. Zo zijn er ook nog 1 punt. 1, 1. Fully easy wat. Easy. Oké. Summary. Ah, is maar. Makkelijk. Wacht maar, Monica, hier niet. Dat is de S-I-M-I-L-Y. Ja, zie je? Zie je? Waar gewoon dat ze wisten? Waarom waren je nou gezegd? Summary. Als het de S-I-M-I-L-Y niet. No man. Ze E aan die einde. Ik verwacht het. Ach, je maar is amper recht. Als ik het Oké, verkeerd basis heb, is verkeerd. wat. Dat is de laatste round. Ja. Oké, onomatopie. O-N-O-M-A-T. P. Nou, nog een chance is aardig. We gaan hem schrijven. Je bij haar dingen. Architecture. Architecture. Dat is eigenlijk net architecture. Zie je nou? Hij denkt van dat je... Dat ben je mij. Zie je niet? Speel om me. I-R-C-H-I-T-E-C-T-U-R-E. Zet, ja, vrouw. Collega, moet zo hard worden. Nia. Als ik hoor dat je bij me gegeven. Onomatopie. Als mijn maat die woord recht krijgt, ik ook 2 punten. Oh no. Zeg je? Onomatopie. Onomatopie. Dat is die... Ik weet dus die einde gaan ze verkeerd krijgen. Ze schreven weer voor mij. Oh no. Nia, inshallah. Als je aan... Oh no. Ik weet het. Zie je, Dat is ono. Ono. Oh no. Ma. Oh no. Als je hebt nog weer maar punten, man. Ma. Topie. Ik is closer. De laatste woord. Speel hem een beetje kennen. O-N-O-M-A-T-O-P. Die is close. O-I-E-A. Ik ga jullie alle 2 nog een chance Kom hier. maar weer. Maar Zij was bijna close, zij was in de haastel geweest. Oh no. kom maar uit hier. Ma. Nee, ik heb niet close, geen niet. Maar kom je uit je worst. Ik heb klaar is. Onomatopie. Wil jij niet try om te spelen? Nia. Ik ken niet die waar hier niemand. Je was bijna close. Dat is de A aan die einde. Onomatopie. Kom ik zien. P-I-A aan die einde. B-E-A. Nou zijn we Laatste, nog een laatste chance. Dan is I-E-A. I-E-I. Het is nog steeds verkeerd, maar... Ik is maar we gaan- verkeerd. Nou, hoe wordt het dan gespeeld? Ja, geef op. O-N-O-M-A-T-O-P-O-E-I-A. I-I-A. Ik heb hem recht geschreven. Krap ik om Ja, mij. je zit weer voor 2 letters van switch. Ik zei je was bijna close. Oké, Koeri, kies je hard. Dan gaan we makkelijk Nia. Gauteng. Gauteng. G-A-U-T-E-N-G. Auw! Jaren! What the fuck's that? Netjes! Speel hem op hier. Ze hebben je police recht. G-A-U-T-E-N-G.
NG. Kasi ano, Ayaw yan wrong message for the Di ko kayo pa nagkakutaan. Okay, So bali Okay, die woord wat ek julle nou gaan gee ter besespunt. bonus point. En as jy Baas, swaarder as Bisonder onomatopoeie Green. Bisonder Green. en basis moet die waar reg kry. Hoekom? Dan jy gaan nou sien hoe. Ek is een Psychology. Sy die ding wat vat op college of op university. Wacht! Ek is vergeten. Waar is dit geskryf? Spel hom my maar. Kan niks sien, waar is dit aan nila? Skryf maar. P-S-Y-C-H-O-L-O-G-Y. So my maar wees. Ek het hem ook dan, ja, dan moet My het die. maar. Ik het al eerste! Ik het eerste! Oh, there's no age, man. Dat is P-S-I. Dat is fijn! Dat is fijn! Dat is Physiology! Dat is Physiology! Ek weet nie waar die verkeerde plek gaan sit. Dat is Nog Physiology! een bonus, nog een bonus. Ik heb ook 6 punten. Zo, wie is de overall winner? Yes! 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 Ja, lijkt me leuk. Los mij. Dit is nog een bonus. Een bonus. Ik heb Heterotrophic. Ah, Heterotrophic. Je hebt er wat goed aan? Dat is de dunmin verslag. trophy. H-E-T-E-R-T-R-O-P-I-C. H-I-C. H-E-T-E-R-O-T-R-O-P-H-I-C. Ik weet het. My maat hom reg maar baas toe met heterotrophic. Ik heb hem eerst recht. Ik heb hem zelf geschreven. Sy het hom verkeerd gespeel, maar jy het hom reg so gou die ek gaan jou helfte van die punte gee. Dat is 3-3. Dat is 3-3. Ja, nou is video. Dat is onrechtvaardig. Ik heb dan recht gespeeld en recht geschreven. Kom met mijn Hy het dit eerste gesê. Maar Hij ik heeft al heb verkeerd geschreven. Hy het dit ik heb hem voor recht gezegd. Ze kan sorry. Ze kan sorry. Okay, ja, die laaste weer. Apa die goed? Ik weet die fucking. Je trouwens iets. En ja, hier trouwens te doen met mijn geslacht, Danny. Ja, trofee. Wat betekent hij laatste eer? Trofik is te doen met wild. Zoals bos. Dat is te doen met geslagen. Living beings that cannot, just like, Ik wil weer. Over het rijden, dat is redelijk eerlijk. consciences. 10 punten. Ik weet het. Conscientious. Pas ik af. Ik weet het. En je know, is het conscious consciousness? Speel hom maar. En nou julle kry maat, julle kry aan een kans totdat julle op. Ik weet het. Dit is soos jy kry verkeerd Ik schrijf minstens. Is het kakwoord? Julle wil hy bonus waar weer. Mensen, zie, zus. Als die ene recht helpt, C-O-N-S-C-I-E-N-C-H-I-S. Je zo die dan, je ziet fuck up. Pas. Hij laat. Hij laatste is een fuck up. Ja, begrijp nou. Een C-O-N-C-S-C-I-N. C-I-O-U-S. My maat 2 plekke het maar fout gemaakt. DC. En Raai kolie. Conscientious. ik heb hem denk ik. C-O-N-S-I-E-N-S-I-O-U. Luister naar Gianna. C-O-N-S-I-E-N-S-C-I-O-U-S. Nou, waar ze Kom maar niet Maar uit. dit 2 plekke verkeerd. Ik weet Zeg jij gewoon. Wat is goed? Ik weet het. C-O-N-S-I-O-U-S. 2 plekke. C-O-U-S. C-O-N-S-C-I-E-N-C-O-U-S. Ik weet er heel erg. Dus 1 plek verkeerd. Dat is alleen. C-O-N-C-E-H-E-N-C-I-O-U-S. Je hebt je op. Oké, baas, die ga je nog weer We draaien. gaan de laatste keer terug. Spelling bee, kom. Go, booty, go. Go, booty, go. Caritas, dynamite, Caritas. Dit is mijn laatste try. Die C-O-N-C-I-E-N. Wacht even. C-O-N-C-I-E-N-S-I-O-U-S. Verkeerd. 2 plekken verkeerd. Nou! Nou, zeg voor die woord gespeeld. C-O-N-S-C-I-E. S-C-I-E.
N-T-I-O-U-S. Als het een T-O-U-S, Ja, help me. Als hier waar ik verkeerd gegaan Ik heb die. Zei die ene is zo? Is dit regel? Hij was amper, dat is niet die T, ja. Dus kom ik tegen een type verkeerde. Maar ik nog niet één woord gegeven. Maar het is zo moeilijk, ook echt heel moeilijk, makkelijk. Diese woordbellen bij jou dat zien het niet. Maar het is een beetje moeilijk om te spelen. Wat doe je mee? Nice, easy. B-I-L-L-I-N-I-A-R-E. Dan zeg je B-I-L-L. Wat is het? I-O-N-I-I-R-I. Zeg je? B-I-L-L-I-O-N-I-I-R-I. Colibri! Zit af en kijk, kijk hoe hij dan gaat spelen. Ik heb hem niet klaargeschreven. Stop hem bij afgekeken. Ja, reageer het maar vaak. Ja, reageer dit op mijn zuster. Ik hoop ik kan niet thuis voor ik ken bij afgelopen. Ik heb mij niks van. Ik hoop ik kan niet thuis voor mijn zuster. Ik heb mij niks even afgelopen. Ik zie daar ook maar ja, roep plakje wana, mis slungs. Okay guys, I hope you enjoyed the video. Don't forget to like, comment and subscribe. Ulia ja buwas na biyo ay go. Inabi ni ko dahil gusto ni like video sa kita niya. Kabis. Iya, kita pikau. Ano ka no?